om deze ook in gereedheid te houden bij de vooropstelling. Mooie geleide veulens, 6 eerste premies gisteren totaal, waarvan we dus de selectie hier terugzien, de beste uitgezochte eerste premie hengstveulens in 4 en getal. Een jongen Komen, een jongen Ulbron, een jongen Ulbe en een jongen Fout. Een hele mooie groep die hier uiteraard ook gaan strijden om de Jasperbokaal die verbonden is aan dit veulenkampioenschap. Goed, op aanwijzing van onze ringmeester krijgen de overige, de laatste die dus opdracht om de piste even te verlaten, zodat wij ook nog geboren op 12 april. De vader is Omer 493. Een hengst die inmiddels ook al niet meer in het moederland. De moeder is Rieske Dame, sterk aanmerking van Wieber, 461. Deze Isbrood is van moederszijde van Wieber 461, fokkereigenaar het Plantinga in Scherhuizen. Dan gaan we eens kijken of hij ons een beetje weet te bekoren in zijn drafpresentatie. Mooie opwaartse hengstveulen met een mooi front erin ook. En natuurlijk is het duidelijk dat je niet zomaar op een eerste premie veulen hebt en dat je dus hier in deze kampioensring meeloopt. Dat is op zich al een eervolle bekroning van die kwaliteit. Goed, de tweede zal zo dadelijk zijn opwachting maken, nummer 15 van de catalogus Wessel van het Kroezerjemke, geboren als de meesten. De moeder is Lieke van het Kroezerjemke, een sterk sportmerrie, moedersvader Bier 409, fokker en eigenaar A.O. Dekker in Bakkeveen. En ook daar gaan wij hopelijk een draf van genieten. De strijd om de Jasperbokaal. Destijds in het Nederland van die legendarische hengst, waar we allemaal schitterende herinneringen aan bewaren, met name de laatste jaren. Toen hij al boven de 20 van ieder jaar de duizenden toeschouwers in Leeuwarden bij de hengstenkeuring in extase wist te brengen met zijn optreden. En om die Jasper blijvend in ere te houden, is besloten om er aan dit veulenkampioenschap ieder jaar de Jasper 366-bokaal te wijden. Mooi lijn in de voorhand ook, lichtvoetig bewegend. Mooi exterieur ook, zie je toch wel van Ulbron, die hele rijke voorhand, mooie lange halzen.
dan hopen we natuurlijk van ganse harte dat ook deze Ulmer ons weet te bekoren bij de drafpresentatie. Ik zou zeggen, laat ons nog maar eens even genieten van de toekomst van onze fokkerij. En wie weet zien we hem ooit terug als 2,5-jarige bij de eerste selectie voor jonge hengsten. Je weet het maar nooit. Heel parmantig toch en deftig en eigenwijs hier rondgaan en even kijken. Zien jullie allemaal wel hoe prachtig op ik ben? Mooi luxe geleend op. En ook heel deftig in zijn front. Ulmer 506, de vader van deze kampioenskandidaat. Iedereen in Ciperanda-hoes. Woester van Bijtenmahuis die gaat zo dadelijk op de klanken van Coldplay die we nu horen en die de afgelopen week een aantal uitverkochte concerten in de Amsterdam Arena heeft gegeven. En met die klanken gaat deze Woester van Bijtenmahuis, deze jonge vrouwspeler Johannes, ons vermaken met zijn drafpresentatie. Nou, Woester, ik zou zeggen, lekker even genieten van die prachtige bewegingen die bij Juster een eerste premie opleverde. Kijk eens, daar komt hij een beetje lastig ook wel van de vlag hier en daar, maar mooi in zijn front, mooi gedragen ook in de beweging. Geboren op 8 maart dus. En kijken hoe ze er rondgaan. Oké, dus tijdens het rondstappen zal zo dadelijk juryvoorzitter Jan Helms de uitslag aan u mededelen en de motivering daarbij uiteraard. En dan mogen we helaas alleen maar de kampioen en de reservekampioen natuurlijk in de piste blijven en de overige twee worden gaan bedanken. Jan, spreek ons het verlossende woord. Ja, dankjewel. Nou, we hebben hier onze eerste premies hengstvullers terug. We hadden gisteren een goede dag. We hadden uiteindelijk 6 eerste premie hengstvullers. Deze 4 hebben we daaruit geselecteerd. Ja, ik denk voor de mensen misschien het weer niet zo aangenaam is, maar voor ons, voor de selectie naar de vullers, ja, dan kun je toch weer net even die behendigheid beoordelen. Dus die goede vullers, die zijn dan iets makkelijker in die schuivende baan. Dus we hebben dat ook een stuk meegenomen. Voor de kampioen wilde toch ook wel vullen dat mooi in terrastype staat. Goed gebouwd is, modern gebouwd is, lang gelijnd en opwaarts gebouwd. En makkelijk stapt en ook in de draf goed loopt, mooi opwaarts met een goed achterbeen en veel balans. En deze gladde baan, dan was het een beetje een test voor de goede balans. Ik begin eerst met de reservekampioen. Dus heel luxe vullen, ook makkelijk stappend en in de draf heel veel balans erin, heel makkelijk schakelend. De reservekampioen voor ons vandaag is nummer 16,
Gefeliciteerd. En dan de kampioen. Ook een heel modern, langgelijnd veulen. Die dan met name in de draf ons imponeerde met de mooie opwaartse. Hij hield dat front mooi op, het achterbeen goed bij. En dat is vandaag voor ons nummer 15. Gefeliciteerd. Dankjewel Jan. Goede duidelijkheid inzetting. Kampioen met felicitaties uiteraard aan de auto en eigenaar Auto Dekker in Bakkeveen. Ook een mooi succes voor de rest Ulbron. Bij de formaliteiten en plichtplegingen zijn gepleegd voor de genieten van de iedere ronde van deze kampioen en reservekampioen. Winnaars bij de hengsten. En uiteraard nogmaals onze oprechte gelukwensen voor de families Dekker alsmede. Veenje, gefeliciteerd. Daar komen ze. Joop, een heerlijk muziekje er even onder. En uw applaus. Kijk hem eens marcheren. Die jonge Ulbron. Wat een rijk frontafel. Een plaatje, kort gezegd. En natuurlijk ook veel waardering voor die deftige reservekampioen, die Ulber van de familie Veenje, die ook heel aansprekend is en zich prima presenteert in deze ereronde. En dan gaan we zo dadelijk door met de kampioenschap van de Merryveulens. En dan wil ik Wijnmahuis geworden op 14 april. De vader is Gosse 526. Moeder Ines van Wijnmahuis. En Mary van Johannes 484. Fokker, eigenaar mevrouw Nederland. Veranderen. Vervolgens 83, Dieter van Ramona hier, geboren op 16 april. Eveneens van Gosse 526 uit de Ster. Annemie, Joke Tekla van Ramona hier. En die stamt weer af van meisje 49. Fokkereigenaar waren er Tietje van der Meulen in Noordbergen. En last but not least, Wieke Laus met catalogus nummer 170, geboren op 5 maart. Vader is Wieboud 511, moeder Christine Laus, een standaardmerrie van Tjallen, fokkereigenaar J.H. Boerschap in Kolmerkom. En daar heb ik ze alle 4 aan u voorgesteld. En dan hoop ik natuurlijk op een hele mooie, spannende strijd. En een hele mooie aansprekende drachtpresentatie zo dadelijk van deze 4 topvuilers uit een totale collectie van 12 eerste premievuilers gisteren geselecteerd deze 4 voor het kampioenschap. Als eerste opgesteld 73 dus de 4e maal maanden. Mooi geleid ook, vrij frontal. De jury was gisteren onder de indruk van de kwaliteit van de dames bij de wedstrijd. Dat resulteerde, ik zei het al, 12 eerste premies. Een mooie opstekker.
Vosjes die hier uitstekend voor de dag kwamen en daarmee het beeld ook van andere vakdagen wel een beetje bevestigd. De zoon van Nane van de familie Kleinstra in Groningen. Die staat op het station van Natasja Schouten in Groningen. Of in Marum moet ik eigenlijk zeggen. En die doet tot dusver uitstekende zaken in het keuringseizoen. We gaan eens kijken of deze Vosjes dus wonderbaar dus echt met de bekoring staat eigenlijk in de drafronde. Een deelnemer van de ereklasse Friesland na het kampioenschap van deze merrieveulens bent u zo dadelijk aan de beurt. De jonge Vosjes, uw attentie. Mooi in cadans ook, op bijzonder deftig in het vroeg wederom. En toch ook weer heel makkelijk en soepeltjes bewegen. Toch een rust voor het oog. Maar nu zal het inmiddels ook alweer actief binnen het standen. Een hele vooraanstaande rol binnen de Friese paardenwereld. Dat mag de conclusie zijn als je het hebt over de familie van de Molen uit Noord-Bergen. Ramona hier deze Biebrug dus gefokt. Vader eveneens Gossen 526 uit de sternaanleiding Joke Tekla van Ramona hier. Onze vader IJsje 489. En onze ringmeester Harm van der Meulen kijkt ver genoeg hier naar dit vakproduct. En we gaan eens kijken of hij ook in dat veulenkampioenschap van de meisjes hoge ogen weet te gooien. Een mooi beeld zoals hij vertrekt in die drafronde. Maar ook met een mooie oprichting van voren. Mooi wijd geleid ook wederom, met name in de voorhand. En makkelijk en lichtvoetig bewegen. Dieperig van Ramona, die grijpt hier zijn kans en komt op een hele mooie acceptabele presentatie. Goed. En dit is uiteraard ook de winnares van onze nieuwe initiatief van het standaard. Dan ook eerste premievuilers standaard met een wat nadrukkelijker in de etalage te plaatsen. En ook het bewijs te leveren dat je met een standaardmerrie ook uitstekende resultaten kunt boeken. En het resultaat ziet u hier in de persoon van dit eerste premievuiler. En die heeft dus ook voor dit seizoen hier in het vakgebied van Tuitbehoud die door het standaard beschikbaar gestelde prijs gewonnen. Gefeliciteerd daarover. Die prijs is in elk geval binnen. Of je daarmee op het kampioenschap gaat grijpen, dat is toch even de vraag. Wieboud keert zelf. Ook mooi luxe veulen, makkelijk bewegend ook. Lekker los door het lichaam. Een mooie combinatie Wieboud maalt zelf. Dan gaan ze rondstappen en dan horen we zo dadelijk per microfoon van de
voorzitter Jan Hellings, die samen met een hele mooie collectie eerste premievuilers. Daar zijn we als vereniging behoorlijk natuurlijk trots op. En dan gaan we eens kijken straks naar de overheid kampioensrubrieken en natuurlijk het spannendste moment van deze dag. De bekendmaking en aanwijzing van de algemeen kampioen 2023. In dit geval houden we dus bij het enigszins af van de vorige groep Hengsveulen, maar hier blijft ook de winnaar van de door KTS beschikbaar gestelde ereprijs voor de beste eerste premievuiler uit de standaardmerk. Die blijft dus ook eventjes binnen, zodat er straks 3 veulens binnen blijven en eentje helaas de baan moet verlaten, maar ook die winnares van de prijs aangeboden door het standaard. Beste in dit geval uit de standaard. Jan, deze. Goed. Het verlossende woord wordt door jou gesproken. Ja, dank u wel. Gisteren was het aantal. Even micro erbij voor de buitenlandse mensen. Oké, we hebben hier 4 beste veulens, merrieveulens terug in de baan. Gisteren bij de merriekeuring hadden we de aantallen nog wat hoger. Als ik goed begrepen heb, waren het er 12 stuks. Dus dat is een heel goed resultaat voor deze fokvereniging. Proficiat daarmee. Maar ja, we moeten toch de keuzes maken voor het kampioenschap. We zoeken dan het meest complete veulen. Die op rastype bouw en dan de bewegingen het meest complete is. Vandaag ga ik er even beginnen met de reservekampioen. Dat is een veulen dat sterk gebouwd is, lang gelijnd is, ook heel mooi front erop heeft. Goede stap heeft, heel vlot, makkelijk stappend is. En dan in een draf veel ruimte heeft, goede houding maakt. Dus dat is voor ons een goede reservekampioen. En dat is nummer 83. Gefeliciteerd. Dan blijft er nog 3 over, waar we in een kampioen uitzoeken. De kampioen vandaag voor het veulen met de mooie luxe opdruk. Ook met name in de draf. Schoot hier een beetje bovenuit. Heel makkelijk dravend, heel lichtvoetig, heel veel balans. Makkelijk kunnen schakelen. En de kampioen voor ons vandaag is nummer 73. Gefeliciteerd. Doe jij dat vooral? Maar 100 Sander nog. Goed. Dan mogen er dus 3 opstellingen. De kampioen en de reservekampioen. En ook de kampioen. Dus 73 wel niet van de organisator. Nummer 4 uit de Noorden. Moeder Okkeleigenaar Eldenboeren Stiens, de reservekampioen. 82 wonderbaar van Wijnvermogen Vossen. De jonge 4e, de reservekampioen, blijkt dan nu 83 te zijn. De jongen Gossen en tenslotte voor 170 geldt dat hij nog een eresjerp krijgt aangeboden, omdat het door het stamboek een nieuw initiatief is genomen om ook het beste eerste premie. De ereprijs ben ik tussen Utrecht, het Wandboer, de Blommen en de hele familie Hartstekker, Oeremus en Bliek. Zowel de familie De Boer als de familie van de Meulen uiteraard van harte opgewezen met dit succes.
ook wensen voor de Winnie Boersma. Voor die ereprijs van het stamboek. Het wordt super gezellig hier onder de tent. Attentie voor de kampioen. En de reservekampioen als mede het beste eerste premie voor de stamboekmerk. 3 gelukkige eigenaren derhalve. En uw applaus. Goed. We waren oorspronkelijk 22, dacht ik, aangegeven, maar er was er maar eentje. Ja. Helaas hopen we op volgend jaar op betere tijden natuurlijk. In elk geval geef ik met alle genoegen voor deze toelichting op het kampioenschap van deze Twenter het woord aan mevrouw Sabine Zwager. Ja, dankjewel Henk. Vanochtend de jeugd gekeurd, een enter die een tweede premie ontving en een groepje van 3 Twenters. En catalogus nummer 105 die hier ziet staan is vanochtend beloond met een eerste premie. En dat is voornamelijk vanwege haar moderne luxe exterieur, hoogbenig, jeugdig, met een goede rondrichting, lang gelijnd. Mary heeft ook fijn beenwerk, de achterbeen is wel een fractie sabelbenen. Ze stapt goed en in draf zou ze wat meer in verbinding mogen draven, maar vanwege het hele fraaie type een eerste premie en dan ook tegelijkertijd jeugdkampioen hier van Taart Behoort. Gefeliciteerd! Mooie toelichting van de juryvoorzitter mevrouw Sabine Zwager, uiteraard u allen wel bekend als KFPS-inspecteur en uiteraard ook een van de boekbeelden van ons stamboek en vooral de wijze waarop zij de hengstekeuring, iedere hengst zeer weloverwogen en deskundig bespreekt, is aanleiding voor veel mensen om daarop af te stemmen en dat bij te wonen. Gefeliciteerd mevrouw de Jong, Kommerie, Henk Damboude. De ereprijzen worden door onze nieuwbakken voorzitter van de vakvereniging Hendrik van der Meulen uitgereikt aan de eigenaren, de bloemen en natuurlijk ook bijbehorende deken. Mooi om mooi te maken nog. Een mooie kampioen. En uit de foto's makken binnen zullen we toch even genieten van deze jeugdkampioen. En ik zou zeggen, dames en heren, beloon deze kampioen van de jeugd met een applaus. Mooi succes ook voor de hengst Arend Plum en eerste premie 2-jarige en daarmee ook jeugdkampioen 2023 van het Behoort. Mooi langs gelijnd, mooi ontwikkeld ook.
En dan komt ze nog een keer voorbij, zo dadelijk ook voor de ereloge. Ik zou zeggen, dames en heren, beloon haar met een applaus. Dat was het jeugdkampioenschap. Wat een schitterende reclame voor de provincie Friesland Prijs. 11 combinaties die hier de strijd omgaan om het grote yield. En natuurlijk ook om punten voor het klassement. Wat dan in Warkum tot een spetterende finale aanleiding wezen zal. Goed, we gaan in de richting, nadat ze dus intussen al van hand zijn veranderd, van een mogelijk eerste selectie. Die wordt gemaakt door de heer Prins en mevrouw Jolanda Slootjes. Zij zijn verantwoordelijk voor de plaatsing in deze grote groep. Limietklasse Friesras, anders gezegd de provincie Frieslandprijs. En de strijd is nog net voorbij. Dus Augustinus Hoekstra, ik de Holtrop. Ze gaan van hand veranderen intussen op aanwijzing van Harm van der Muggen. Kijk die verweten blikken zeker bij Albert Linkema met zijn Itzert van de Lits. Maar Ottema geeft nog niet op met Dieter van der Ridderdijk. 500 Alpine Koopman, Albert Linkema, Jelke Hoekstra, Pieter Ottema, Walter de Boer, Gert van Dijkhuizen, Jelle van der Kooi, Netto van der Kooi, Mijne Walstra. De Matadoren in de strijd om de provincie Frieslandprijs. Applaus! Meer dingen bij voor de heide. Met 141 van de hoofdzaal. Mijkel van de Boerderij. In 505. Sport triple A Hengst. Van de Hengsterseizoen de Kadiek. Van Charlie de Boer, de Sint-Johannesgaard. De moeder is van Stender. Jutjika, Troosport, Merrie, Dubbela. Fokkereigenaar van de Hoekstra en Onderkerk. Als derde kanshebber, Marije van de Koopneets. Marcus 491. Triple A Hengst van Hendrik Eppenga in Oude Merten. De moeder is Ienske van de Koopneets en sterkdochter van Beer. De preferente sporthengst van jarenlang staande voor de Vroegers van Maanden. En de ene fokkereigenaar van deze rijen en eigenaar A. Halbersman in Dambouw. De juryleden, de heer Brummel, Thijssen en voorzitter Jan Hellings staan al klaar.
om deze driejarigen te beoordelen en te plaatsen. Aangeboden uiteraard dit kampioenschap voor de vakvereniging te behouden en een extra ereprijs, in dit geval de AKB Damaprijs. Deze illustere oude secretaris, 36 jaar lang onherroepelijk op de zondag, AKB Dama. Publicist van een groot aantal werken, jarenlang medewerker aan het Fries Landbouwblad over fokkerij. En om zijn nagedachtenis blijven te eren, hier nu in het gedenk de prijs opgedragen aan zijn nagedachtenis. 130 Neemke de Johannes Keer Ulrik. Eerste premie, hedenmorgen. Een mooie aansprekende presentatie van deze Neemke. Die hoor ik zojuist van onze nieuwe voorzitter Hendrik van der Meulen. De moeder hier ook al eens een keer als driejarige kampioen zou worden. En het spreekwoord kan dat natuurlijk wel voor elkaar krijgen. De tweede gevaarlijke, Mijke van de Poeterwijn. De tuin keer Stender. Van de familie Hoeksema in Urenden. Willen de deelnemers aan de damesrubriek aangespannen er rekening mee houden dat ze hierna het kampioenschap van de driejarigen aan de beurt zijn. En na die damesrubriek krijgen we de finales van de beste kruiper bij de meisjes. Houdt u ook daar graag rekening mee op het achterterrein. Het is aan het team van Albert Lux om deze merken voor u optimaal te presenteren. En terwijl op de achtergrond Papa klinkt, de Dancing Queen. Gaan we eens kijken of deze Mijke ook een Dancing Queen zal blijken te zijn. Je weet het van nooit. Dan moet ze natuurlijk even haar ritme vinden in zo'n grote piste. En dat is natuurlijk aan de voorbrenger in dit geval om dat ritme en het tempo te bepalen en daarmee ook een optimale samenwerking tussen de voorbrenger en de aandrijver, in dit geval Harm Hamstra, die het nu overneemt van Albert Lux. Een aansprekende presentatie van de Mijke van de Poeterwijn. Rijen van de Kooiprins. En de hengst Marcus. Blokkereigenaar naar Holdersman in Dampwoude. En het team van de Marsken treedt aan om ook deze kampioenskandidaat optimaal te prepareren en te presenteren.
klasse Friese draagpaarden en bent hierna aan de beurt. En bij Gerlof, Jansma en Pieter Veen erachteraan als onderdeel zullen ze bezieken en deze jonge Marcus eenmaal gereserveerd door de jury. En de kans op de kampioenschap in alle geval ook vanaf eenmaal te benutten. Ja, de spanning is afgelezen bij de heren voorbrengers en aandrijvers. Mag ik binnenblijven, word ik in elk geval reservekampioen. En als ik een beetje mee zit, dan word ik misschien wel kampioen. Je weet het maar nooit. En eentje zal helaas afvallen van deze drie. Drie eerste premie jonge sterrenmerken deze morgen beoordeeld door de jury. En dat heeft geleverd aan de drietal eerste premies die we hier dus terugzien. En ja, dan zitten ze toch nog heel duidelijk te overleggen over bepaalde aspecten aan deze kandidaten. Het is aan Jan Hellings, die intussen ook de microfoon van de livestream erbij pakt. Dan kan ik u nog melden dat die beelden morgenochtend om 10 uur beschikbaar zijn op YouTube of op frizo.com. Helaas vandaag, vanwege welke technische omstandigheid, was dat niet mogelijk. Jan, even de eer om de kampioen en de reservekampioen bekend te maken. Ja, Henk, bedankt. We hebben vanmorgen de groep 3-jarigen gekeurd. We hebben dat met heel veel plezier gedaan. De kwaliteit was ook goed. We hebben in totaliteit 34 paarden gekeurd, waarvan er 17 ster zijn verklaard. Dus dat is een sterpercentage van 50%. Ik denk dat dat een heel goed resultaat is. Dus complimenten voor de fokkers uit dit gebied. We hebben er dan 3 kunnen met een eerste premie geven. Dus die zijn hier alle 3 terug. Als je kijkt, heel rassige paarden. Allemaal heel goed in het ras staan. Mooi veel behang erop. Ook in de bouw correct gebouwde paarden. De verschillen zijn vandaag heel klein. Dus we moeten daar ook wel keuzes in maken. Voor onze kampioen moet het meest complete paard zijn. Ik ga eerst beginnen met de reservekampioen bekend te maken. Dat is een paard dat heel goed rastype staat. Ook veel statuur heeft, lang gelijnd, dus heel makkelijk kan draven. Hij had soms wat moeite met de goede rust erin te vinden. Hij was vrij druk. Maar toch, als hij ontspant, dan stapt hij heel lekker, draaft hij mooi gigantisch van achteruit, mooi opwaarts. Het reservekampioen nummer 141, proficiat. En dan de kampioen. Voor onze kampioen het meest complete paard vandaag is heel rassig, ook heel correct gebouwd, heel sterk in de verbindingen. En de draf houdt hij elke pas mooi intact erbij, heel mooi opwaarts, heel veel balans erin, heel veel front erop. De kampioen voor ons vandaag is nummer 130. Gefeliciteerd. En niettemin aan complimenten nummer 143.
was een heel rassig paard. Ik zijn vandaag wel met de beste stap. Een draf mocht hij dan iets meer overtuigen. Dat zijn de twee meerdere die het daarop gewonnen hebben. Ook proficiat aan deze eigenaar. Gemeen wachtkampioenschap. En wie weet wat er nog in het vat zit. Goed, Joop. Als je een geschikt muziekje klaar hebt staan, dan maken we ons op voor de ereronde van deze beide matadoren, de kampioen en de reservekampioen 2023, driejarige Friese mens. En tevens het AKB Dauma ere teken is uitgereikt aan eigenaar Henk Weerding in Kruisenheide. Uw applaus voor Neefje en uiteraard ook voor Maaike. Allemaal vreugde allen bij deze mooie jonge sterrenmerries. Felicitaties nogmaals aan de eigenaren van de Fokkers. En we zien de kampioen straks nog terug. Dank u wel. En de maakmoed van Wentersen zijn binnen hier het grootste geheel. En dan mag ik straks verzoeken Anneke van der Staal, die natuurlijk glorieus triomfeert hier in de tuinrubriek met GPD Fokker, om straks aan te sluiten op aanwijzing van onze ringmeester Harm van der Kloot. Dames en heren, uw applaus voor Zenske de Jong in Wien. Altijd weer enthousiast. De dochter van Frits de Jong, die wij allemaal met elkaar zo vreselijk missen op dit soort dagen. En het is geweldig om mee te maken dat zij wat dat betreft voortreffelijk in heid zien, kort sprinten stap. Geweldig, Zenske. En natuurlijk ook waardering en applaus voor Anneke van der Staal met GPD Fokker. Opnieuw applaus voor Dien, de tweede plek. Diesel Galloper met Suzanne Winterbrons. En een hele blije Fiat Rubbens met Pien van de Wijschuur. Alle vier, dank voor jullie prachtige presentatie in deze damesklasse. Dan is alvast vanaf deze plaats aan de dames Yvonne Schnieder en Marcia de Vries Dijkman. Buitengewone dank voor hun jureren hedenmorgen, de voorselectie en alsmede ook vanmiddag een mooie verduidelijking en een uiteenzetting in de finale van deze merries. 5 in totaal en die gaan zo dadelijk een ereronde rijden. En dat biedt u als publiek gelegenheid om ze nog massaal met een applaus te ondersteunen. De dames maken onderweg nog even een praatje en geven hier en daar nog even een tip. Dat is natuurlijk prachtig dat je mensen uit de praktijk hebt die dergelijke finales jureren. Zij weten wat het is, hoe het voelt en hebben denk ik hier en daar best nog wel eens hele bruikbare tips.
Mooi verwoord door Marcia de Vries Dijkman. Mooi commentaar ook, opbouwend vooral ook. Zo hoort het ook, zo zien we het ook graag. En nogmaals dank aan de beide dames, ook namens het bestuur van NAC ook behoud. Goed. We komen nog even op de foto door onze fotograaf Johanna Vader. Marcia Dijkman en Ivo Schnieder. En onderweg applaus voor Riks Zagema met Venna. Zij wint zilver voor Anna Riksvelden voor de week. Brons voor Aleida Elzinga. Dan Helene Haas. Dat is toch de Pierre van der Hand. Kijk dus, die mens, mooie kwaliteit en uitstekend voorgesteld. Dan komt ze nog een keer. Wat het voor elkaar heeft en ons regelmatig laat genieten van Friese paarden in optima forma in de tuigpaardensport. Simon Minkema. Natuurlijk ook voor Iris Sietsma veel waardering voor de manier waarop ze hier het zilver grijpt. Natuurlijk ook waardering voor Nicolus, die hier ook gaat partijtje meeplaatst en een derde geld hier grijpt in deze finale. Linda Bester, die hier ook fantastisch nog in de kopgroep meedoet. Allemaal gefeliciteerd. Natuurlijk ook samenvisser Jan de Groot. Sam Oudhoofd, Pieter Appelaar, Haber Brandsma. Bedankt voor jullie sportieve strijd. We hebben genoten. Dankjewel. Ik kan me daar van alles bij voorstellen. We gunnen het jullie van harte, want jullie zijn ware ambassadeurs van onze tuigpaardensport. Gefeliciteerd. Dank u wel. We gaan ons opmaken en we gaan natuurlijk allemaal staan als wij de kampioen huldigen met ons volkslied. Dames en heren, uw aandacht voor het Wil Helders. Willen we natuurlijk ook de jury gelegenheid bieden om de kampioen te feliciteren. Er komen nog verschillende extra prijzen die het feest alleen maar groter maken. En wat prachtig dat Jasper van der Stelpiet en Bettina Haan deze titel nog een keer op hun konto mogen schrijven. Veel sympathie voor deze kampioen. En ook namens het bestuur biedt uiteraard Jan Ketelaar de felicitaties nog eens een keer uitdrukkelijk aan. Wil je niet even meerijden, Jan? Nee, ik vind dit heel niet. Rij, dan moet de Agen dan weer de beest, dus dan mag ik op zee. Oh, echt? Ja.
als je het stuk nu ziet en Albert Minkema als Fijker zo dadelijk weer voorbij komt, dan zegt jij ook de tender weer in beweging. Dat doet Jelle van der Kooi en dat doet Albertine Zoekstra. De jury intussen procent, 3 dames en 1 heer. Mevrouw Nachtegaal, mevrouw Boom, mevrouw Zwaga en meneer Thijssen. En de mensen van het Minspark in ieder geval had u de rekening mee dat u na de kampioenschap aan de beurt bent. De dames en de heren plaatsnemen en inspecteren de hoogheden in deze kampioenschap. Deze jongen is een Hennis. Kijk, een Hennis is ook een fokker. Misschien wel. En Ergenboom en Peter Steleuwen. Maar met veel statuur. De presentatie inderdaad. De eerste kans hebben 153 die aan de Hinke van de Meesten. Uit de voorbereiding van de familie. Akkema, precies tegenwoordig in Hermond en Peters in Leeuwarden. Bij de 4 tot en met 6-jarigen men is dus bekroond met een eerste premie. En derhalve verrichter bestaat men in de kampioenschap. Dank u wel. Jasmine Uterlestereen staat af van vaderskant van Tjedde 500, gesproken door de aangeest. Moedersvader Timon 456, stammen moeder ietsje op de kaart. De tweede van een vijftal kanshebbers kampioenschap van de 4 jaar en oudere paarden. En deze had er zin om. Tjebbe maal Alwin. Herstel Tjebbe maal Timon. Tjebbe maal Timon de laatste. Kampioenschap.
attentie voor de draftpresentatie. En deze tweede keer met de oude moeder. Piet Wijnberg in Rome. De jongen Sjalla in de strijd zo dadelijk. Becky M. Dat gewoon voor de 164. Dat lijkt mij iets zeggen te doen, maar ik weet het niet zeker. In eigendom tegenwoordig DNA Dieming van Oud-Bouwen. Dat is hier een onderstreping van het internationale karakter van de fietsenfokkerij met paarden ook uit het buitenland en in het buitenland vertrekt. Dat op enig moment weer naar het Mengelo en Rijkeland verderop komt. Voorgesteld door het team Lux. Sjalla maal 19. Een nette presentatie van het team van Albert Lux. En daarmee nog altijd kans hebben in de strijd om het kampioenschap 4 jaar en ouder. En dat is nog lang niet beslist. En toen hadden we er nog eentje. 106 met Pieter Veenje als monsterknecht. En het team van de Mesten als aanrijders. Goed, Pieter Veenje, jou een eer aan de taak van deze jongen Hanke. Optimaal te presenteren voor de jury om daarmee wellicht nog de kans te maken om kampioen te worden in de leeftijdscategorie van 4 jaar en ouder. Ik ga daar slagen, dat zullen we straks horen bij monden van mevrouw Sabine Slager, die ons de uitslag vermelden. Dat waren de kandidaten. En nog eventjes de hele groep Oersjen zat er al een mooi op zijn Fries zitten. En een bouwende spanning, ik nog een iets beetje meer op. Zowel bij de voorbereiders als de heren die de kandidaten begeleiden. En natuurlijk is het ook spannend voor de vangers die over de kant steen of zitten. En toen hebben we nog op steen van de spanning. Er is minder ook, zegt Sabine Slager. En ik geef er alles om het woord aan haar ons voor deze kandidaten van het kampioenschap te leiden. En uiteindelijk te vertellen wie de kampioen van de zeker wordt. Sabine, in jouw woord. Vanmorgen een hele mooie groep stermerries in de baan gehad. En allemaal prachtige stermerries. En een aantal van hun werd gewaardeerd met een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring.
En die vertegenwoordigers ziet u hier terug. En u kunt ook zien dat ze inderdaad al een eerste premie waardig zijn. Ook in de grote baan kunnen ze zich prima redden. Voor de reservekampioen hebben we gekozen van een Merrie met een hele fraaie voorhand. Een Merrie die goed stapt en in draf ook een sterk achterbeengebruik laat zien. En de kampioen en de reservekampioen die blonken uit in beweging wat ons betreft in deze groep. Reservekampioen wordt 153. En de kampioen voor ons is een heel compleet paard. Heel jeugdig, behendig, sterk gebouwd, goed stappen, extra draven. Kampioen van de 4 jaar en oudere merries hier in Tuitbehoort wordt 160. Gefeliciteerd. Consortium van Kamminga slaat toe. En daarmee kennen we de uitslag van dit kampioenschap. En natuurlijk de overige kandidaten bijzonder dank voor de sportieve plicht en sportieve strijd. Voorop Jasmine in de Westerleen. En 4 jaar de reservekampioen Janne Hinke. En dan komen mijn vrienden van de jongen. Steensko, en klapt u maar even mee. En we maken er een feest van deze hele ronde. Het ereronderlied van het Friese paardenstamboek. Steensko. Ja, klapt u maar even mee.
kandidaten voor het kampioenschap. Gekroond dus vanmiddag als kampioen van Mediveulens, Welmoed van Groentezaken en Pieren van de noordelijke moeder van Oude Boeristiens. Kampioen met Twenters, Plum en Adem met de Welmoeder van mevrouw de Jong Memory in Landbouw. Dan de kampioen van de driejarige. Onder de winter, de Hannes uit de Noordermoeder van Henk Melding in Wijzerij. En tenslotte, kampioen 4 jaar en ouder, Jasmin de Westerveen van de maatschap Kamminga van de Westerveen. En dat is Kevin uit de Timon. Jury is present de Brummel Jan Hennings, mevrouw Nachtegaal en uiteraard inspecteur mevrouw Zwaan. Uw attentie voor Welmoed van de Hoognezaken, de Dieren en de Noordelijke opleidingen de Boeren van Stiens. Gerechthouding. De hoofdkampioen Leon M. En deelnemers van de tweespanrubriek, slotrubriek van dit programma. U bent straks na de kampioenskeuring bedoeld. Ontzettend mooi, lichtvoetig, deftig. Deze jonge dieren met een attentie voor Plum en maak die kans. Dat zullen we binnen een afzienbare tijd weten. Als de jury op Duitsland gaat houden. De strijd is open voor de kampioen en de reservekampioen 2023 van Tachten Behoort. De algemeen van Nul. Kunnen de moeder van de bijen in eigen en in eigendom van de meer dingen in de wijze opgelegd.
zorgdragen voor een aansprekende presentatie van deze kampioenskeuring. Attentie voor Nederland, de oren. Hopelijk een aansprekende presentatie in deze absolute slotronde gedragpresentatie die uiteindelijk tot een kampioenschap moeten kunnen leiden. Nu hier alle kampioenen uit de diverse categorieën kunnen bewonderen. Nou, 160. De laatste kans hebben in deze kampioenstrijd. Deze hoogstaande kampioenstrijd die zo dadelijk begonnen gaat worden met een aansprekende kampioen naar Hoogland. En de spanning stijgt van het consortium van de Canada uit de Westerijn. Jasmin de Westerijn gaat over nummer 160. En Zerre 500. Ruben is Zerre de Canada standaarddochter van iemand 4, 5, 6. En de fanclub staat klaar. En het is een gek moment van Pieter Veenke de taak en de eer. En dat blijft toch een eer als een kampioenschap een taak mag voorbrengen. Om de kans optimaal te benutten. En als u vindt dat zij kampioen moet worden, dan zou de jury maar laten werken. En dan komen ze zo dadelijk allemaal in stap nog een keer binnen. En dan zal de jury tijdens dat instappen een kampioen en een gezette kampioen in spanning staan af te wachten. Of zij wellicht vanavond de kampioenopstal hebben staan. En dat kan zomaar, er zijn nu nog 4 kanshebbers die die titel eventueel kunnen bemachtigen. Wordt het het veulen? Dan wordt het de jeugdkampioen. Of de 3-jarige. Of grijpt de 4 jaar een andere kampioen hier de hoofdprijs. En onderwijl is de jury nog druk aan het overleggen. En is de beslissing zeker nog niet gevallen. De kampioen, en dat is ook de kampioen, dat is de boodschap en de jury om die uit te halen en uit te halen. De verschillen zijn uitermate klein en belastend van deze ondraaglijke spanning. Een lastige klus, want veel kwaliteit hier in de baan. Een heel mooi Merrie Veulen die goed stapt.
En je zag ook als ze draafde met veel souplesse, als ze even uit balans was, ze struikelde even, en dan valt ze niet, maar dan kan ze mooi het weer oppakken en met balans weer verder draven. Een bloedmooie Twenter, heel mooi gelijnd, die ook goed stapt en die zich net in draf ook goed presenteerde. Een kerstverse eerste premie 3-jarige stermerrie met veel rasuitstraling. En dan volgens mij een 4-jarige merrie die zeer atletisch gebouwd is, behendig is. En we hebben met elkaar de klus te klaren om een reservekampioen en een kampioen bekend te maken. En reservekampioen wordt een merrie die heel rastypisch is. Die in het beenwerk misschien een fractie sterker kon, maar een goed stappende merrie en ook in draf goed draven. Nummer 130 wordt reservekampioen. En het kampioenschap gaat dit jaar naar een heel compleet paard. Een behendig dier, goed stappen, goed draven, heel correct gebouwd. Kampioen van Tuitbehoort 2023 wordt catalogus nummer 160. En 2 hele mooie eervolle vermeldingen voor het Twenter en het Veulen, die geduchte concurrentie waren. En met een applaus de baan mogen verlaten. Dankjewel voor deze uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze kampioenscoring. Opnieuw gaan ze compleet uit hun dak van maatschappen. Kamminga van de Westereen. Een schitterende stijl van huldiging, een mooie aansluiting van waar schitterende keuringsdagen gisteren en nu een keer op de Zulare Heide. Ik iets zeer slaag toch ook wel gemaakt door mij. Zat er dat het zo mooi plastisch is op de pret, niet drukken. We beginnen mijn voorop uiteraard met de algemeen kampioen van Tuitbehoort. Wat doen we meteen? Verenigd worden. Jasmin de Westereen. Applaus! En muziek, joh! En natuurlijk het woordwijzing van Mintje de Johannes van Henk Veerteen als reservekampioen. En dan komen ze nog een keer. En zo gaan we aan bij de kampioen. Hij wint 3. Prachtig, Valeriaan, Zetko. En dan in links gaan we natuurlijk bij de reservekampioen. Ja, en Valeriaan heeft natuurlijk al lang zien nog net. Geweldig! Tweede dag was je kampioen op de voorbij van de Tuitbehoort.